De Rekenkamer heeft de wettelijke taak om de jaarrekening van het land te controleren en hun oordeel hierover te geven aan de staten en aan de burgers. Wij hebben de jaarrekeningen 2016 en 2017 gecontroleerd. Voor beide jaarrekeningen hebben we gecontroleerd of de uitgaven en de ontvangsten in overeenstemming met de wet tot stand zijn gekomen en of de jaarrekening een getrouw beeld geeft van de financiële positie en het resultaat van het land gedurende het jaar. Uit de onderzoeksresultaten voor beide jaren blijkt dat de uitgaven en de ontvangsten niet tot stand zijn gekomen in overeenstemming met de wet. Er zijn uitgaven en ontvangsten die niet in overeenstemming zijn met de vastgestelde landsbegrotingen. Deze rechtmatigheidsfouten bedragen voor 2016 491 miljoen en voor 2017 1,1 miljard. In 2017 is dit met 582 miljoen toegenomen ten opzichte van 2016. Verder is ook gebleken dat de jaarrekeningen geen getrouw beeld geven van de financiële positie en het resultaat van het land. Deze jaarrekeningen bevatten te veel getrouwheidsfouten. Voor 2016 zijn deze fouten 182 miljoen en voor 2017 zijn deze fouten 38 miljoen. In 2017 zijn deze fouten wel afgenomen met 144 miljoen, maar deze zijn nog steeds te hoog. Verder bevat de jaarrekening te veel fouten en onzekerheden, omdat het financieel beheer nog niet op orde is. Ons oordeel is dat wij beide jaarrekeningen afkeuren, omdat deze nog te veel fouten en te veel onzekerheden bevatten. Wil je na deze informatie meer weten over de fouten en onzekerheden? Dan nodig ik je uit om deze rapporten te lezen op onze website www.arc.cw. Bedankt voor je aandacht.